Het evangelie van Jezus Christus zat Matthäus dat beschreven had. Hartstuk 1. Stamboom van Jezus Christus, zoon van David, zoon van Abraham. Abraham wie de heid van Isaac, Isaac van Jacob, Jacob van Juda en zijn broeden. Juda van Peres en Serach, de mem wie Tamar. Peres van Gesron, Gesron van Aram, Aram van Aminadab, Aminadab van Nachson, Nachson van Salmon, Salmon van Boas, de mem wie Rachab, Boas van Obed, de mem wie Rut, Obed van Isaï, Isaï van David de koning. David wie de heid van Salomo, de mem wie Uriah zijn vrouw. Salomo van Rehabeam, Rehabeam van Abia, Abia van Asa, Asa van Josaphat, Josaphat van Joram, Joram van Uzia, Uzia van Jotam, Jotam van Achas, Achas van Hiskia, Hiskia van Manasse, Manasse van Amos, Amos van Josia, Josia van Jekonja en zijn broeren in het tijd van de ballingskip in Babylon. Na de ballingskip in Babylon werd Jekonja heid van Shealtiel, Shealtiel van Zerubbabel, Zerubbabel van Abiud, Abiud van Eliakim, Eliakim van Aser, Aser van Sadok, Sadok van Achim, Achim van Eliud, Eliud van Eleazar, Eleazar van Matan, Matan van Jacob, Jacob van Jozef, de man van Maria. Zie wie de mem van Jezus, die te Christus neemt wordt. Mayenwar binnen der dus van Abraham ont David 14 generaties, van David ont de ballingskip in Babylon 14, en van de ballingskip in Babylon ont de Christus ek 14. Met de bette van Christus gong het sa om en ta. Doet zijn mem Maria in haar breidstiet wie met Jozef, die het blikken dat Maria nog vatse bien waar komen wenen, een ben verwachtte troch het werk van de Heilige Geest. Jozef, haar man, deugdzaam als er wie, woe haar net epentelijk te schande meidje en stie in bestaan stilwij van haar te schieden. Maar sjoch, doet er daarmee omroen, verschiende hem in het droom een engel. Die zei, Jozef, zoon van David, sjocht er net geen aan Maria, jouw vrouw, bij jou in een huis te nemen, want het ben dat ze verwachtet is van de Heilige Geest. Ze zal een zoon krijgen, die jou Jezus nemen moeten, want hij zal zijn volk van de zonden verlossen. Dat is alle jaren Bart, met het doel dat uitkomen zou wat de Heer troch de profeet zijn had. Sjoch, de jongfaam zal een ben verwachten en een zoon krijgen. En ze zullen hem Emmanuel nemen, wat in eigen taal betekent God mij us. Doet Jozef wekker worden weer, dier zat de engel hem jitten hier. Hij nam zijn vrouw bij hem in. Doe kriegen ze een zoon. Vatteert hij de geen meenskip met haar haan. En hij joeg hem de naam Jezus. Hartstuk 2. Doet Jezus dan onder het regeer van koning Herodes te wraak komen weer, te Bethlehem in Judea, kwamen er uit het eerste wij wijze mannen naar Jeruzalem. Die vregen, waar is de koning van de Joden te vinden, die kwartling te wraak komen is? Wie hebben zijn ster schoen in het eerste, en daarom binnen wie komen om hem hulde te doen. Doet koning Herodes dat jedde, wie er slim van de wezen, en hele Jeruzalem net minder. Hier raap alle heilige priesters en wetleraars van het volk bijeenwaar en vregen harden waar te Christus binnen worden zou. Ze zijn te Bethlehem in Judea, want ze had de profeet schreeuwen, en do Bethlehem, contrai van Juda, do best lang de meeste net onder de vorsten van Juda. Uit die zal ommers de voorman komen, die mijn volk Israël hoedje zal.
Doe raap Herodes die wieze mannen te moek bij hem en onderstie haren oer de correcte tijd dat de ster verschijnt wie. Daarna stuurde haar naar Bethlehem en zei, reis je daarheen en verneem er goed naar hoe het nou correct met dat jonkje zit. En als je me daarachter binnen, laat het mij dan weten. Dan wil ik daar ook heen en hem hulde dwaan. Na die woorden van de koning gingen ze op reis. En zo, de ster die ze in het eerste schoen hienen, ging haar weer vooruit, onder stilstaan blauw, boven het plak dat het jonkje wie. Doet ze de ster zeggen, wienen ze tieren blied. Ze roenen het huis in en zeggen het jonkje met Maria, zijn mem. Doe voelen ze op de knibbels en dienen hem hulde. Ze maken haar tassen met kostbaarheden iepen en joegen hem als present goud, wierenrijk en mirre. En om ze in het droom waskaren waren net weer naar Herodes stad te gaan, namen ze een oorpaard om in haar land weerom te komen. Doet ze aanreis gewinnen, verschijnde in het droom een engel aan Jozef en die zei, kom oerijn en neem mij het jonkje en zijn mem de wiek naar Egypte. Blijf daar, want ik die waskarje, want Herodes zal om het bensje ziekje. Hij wil het der meidje. Jozef kwam oerijn en in de nacht nam mij het jonkje en zijn mem de wiek naar Egypte. Daar bleef er ont Herodes staan weer. Wat de Heer troch de profeet zijn hier, moest om eens uitkomen. Uit Egypte heb ik mijn zoon roepen. Doet Herodes merk dat de wijze mannen hem verriefelen hienen, wierd er poer. Hij stuurde der mannen op uit om alle jongens van 2 jaar en jonger in Bethlehem en omkrieten daar te meidjen. Hij rekende neffens de tijd dat er de wijze mannen oer ondersteen hier. Doe kwam uit wat profeet Jeremia zijn had. Een klacht is jet in Rama, screamen en bitter goelen. Rachel schreeuwde om haar ben. Ze woe haar net troosten laten, want ze binnen wij. Herodes stoor. Doe hier Jozef in Egypte een droom. Een engel verschijnde hem en zei, kom oerijn en gaan mij het jonkje en zijn mem naar Israël, want de dit het bensje naar het leven stenen binnen daar. Hij zette aan en reisde mij het jonkje en zijn mem naar Israël. Doet er likwijls jaren dat Archelaus als koning oor Juda zijn heid opvolgen weer, dwars er daar net heen. In een droom kregen er aanwijzings en zocht doe een ontwijk in de contraien van Galilea. Daar zette er hem naar wenjen in het plak dat Nazareth heet. Zo kwam uit wat toch de profeten zijn weer, Nazareër zal er neemt worden. Hartstuk 3. Om die tijd kwam Johannes de Doper in de woestijn met zijn boodschap naar voren. Dat boodschap weer, bekeer je me, het hemelse rijk is dichterbij komen. Wat profeet Jesaja zijn had, slacht om eens op Johannes. Er is een in de woestijn die roept, meidje de wei voor de Heer rij, meidje rucht de paden voor hem. Johannes hiek klein van kamelen hier aan, een lerende gulle om de mul en hij eet sprinkvannen en wilde hunnig. Jeruzalem en hele Judea en ook de Jordaankreten zetten doe op hem ta. Ja, waren toch hem doopt in de Jordaan, wil ze daarbij haar zonden belieden. Doet er likwijls manig Fariseer en Sadduceer komen zeg om doop te worden, zei er, niere brod, waar had jemme de wenkjoen om de komende griemen te ontrennen? Kom maar eens mijn vruchten die mij de bekering stroken, en denk net bij hem zelfs, wie hebben Abraham als heid? Want ik zeg jemme, God kan uit deze stenen hier wel ben voor Abraham komen laten. Het is al zo vier henne dat de bielen op een wortel van de bjemmen zet is. Alle bjemmen die geen goede vrucht jouwen, worden omkapt en in het vuur smieten. Ik doop jemme mij wetter, om zien te laten dat jem bekeren, maar na mij komt een die sterker is als ik.
Ik ben net eens würdig hem zijn sandalen te brengen. Hij zal je me dopen, mijn heilige geest en vuur. De wanne had er al in de hand om zijn naad te zuiveren. Het ziet brengt er binnen in een score en het chef zal er verbannen in een vuur dat net uit te krijgen is. Toen kwam Jezus uit Galilea bij Johannes aan de Jordaan om door hem doop te worden. Johannes wou hem keren en zei, ik zou door jou doopt worden moeten en nou komen jou bij mij? Jezus antwoordde hem, laat me nou maar geworden, zo doen we op een besten wat God wil. Doe die Johannes wat Jezus wou. Zo gauw Jezus doopt wie, kwam er uit het water bij, en zag de hemels kwade iepen, en Jezus zag Gods geest als een dauw op hem del strieken. En van boven klonk een stem. Dit is mijn zoon, mijn inleven jongen, dat ik zo wies mij ben. Hartstuk 4. Toen werd Jezus troch de geest in een woestijn bracht om troch de duivel hefke te worden. Na 40 dagen en 40 nachten geen eten gaan hier, wie er uithongeren. Toen kwam de verleider op hem ta en zei, als jouw zoon van God binnen, giet die stenen hier dan rust, dat ze in breed verrooien. Jezus zei daarop, der stiert in de schrift, net van breed alleen zal de meeske libje, maar van alles wat uit Gods moele komt. Toen nam de duivel hem mee naar de heilige stad, zette hem op een rane van het tempeldak en zei, als jouw zoon van God binnen, liet jou zelfs hier dan bij del vallen. Daar stiert om eens in de schrift, zijn engels zullen jitten op jou te passen, en met de handen zullen ze jou opheinen, dat jou net een voet aan een steen stierte. Jezus zei waarom? Daar stiert ek, do meest de Heer dien God net eerne op verge. Nochres nam de duivel hem mee, nou naar een tiergehege berg, hij liet hem alle koninkrijken van de wereld in al haar heerlijkheid zien, en zei, dit zal ik jou alle keren jaan, als jou in aanbidding voor mij op een knibbels vallen. Toen zei Jezus tegen hem, voort Satan, daar stiert om eens in de schrift, de Heer dien God zulst aanbidden, en hem alleen het dienst bewijzen. Toen liet de Satan hem mij rest, en zag, engels kwamen om hem te verzorgen. Doet Jezus jedde dat Johannes oppakt weer, ging er naar Galilea. Hij liet Nazareth lissen en zette hem naar wenjen in Capernaum. Dat leidt aan een mar in de contraien van Zebulon en Naphtali. De woorden van profeet Jesaja moesten om eens uitkomen. Land van Zebulon en land van Naphtali, aan de wij naar zee, orenkant de Jordaan. Galilea van de heidenen. Het volk dat in het zuster ziet, had een groot licht schoon. Voor harren die in de sombere oorde van de deur zitten, is een licht opgaan. Zo'n die tijd begon Jezus met de verkondiging van het blied boodschap. Bekeer je me, het hemelse rijk is dichterbij komen. Doet er eens bij de mar van Galilea langs roen, zagen 2 broeren op een mar het net uitsmieten. Simon, die Petrus neemt wordt, en zijn broer Andreas. Het wie een viskerlui. Hij zei zijn harren, kom mij mee. Ik zal meeske viskers van jemme meidje. En voetendaliks lieten ze de netten lissen en volgen hem. Een eindje verder zagen nog 2 broeren, Jacobus, de zoon van Zebedeus, en zijn broer Johannes. Die zitten in de boot met haar heid Zebedeus de netten naar te zien. Hij raap harren, en voetendaliks lieten ze de boot en haar heid in de steek en volgen hem. Hij teeg heel Galilea terug, joeg onderjocht in de synagogen deren, verkondigde het blied boodschap en hielp het volk van alle ziekten en kwalen aan. De roep van hem ging nog verder, heel Syrië terug. Lui die aanhellen wienen met allerhande ziekten en kwalen, waren bijeenbracht. Bezetenen, maar ook lammen en meisken met zetten. Hij maakte haar alle jaar beter. Grote kloften volgen hem uit Galilea, de Decapolis,
Jeruzalem, Judea en oore kant Jordaan wij. Hartstuk 5. Doet de mannigte zeg, gonger de berg op. En nait er zitten geen wie, kwamen zijn leerlingen bij hem. Doe namer het wut en leer de Herren. Lokkig de eermen die op God vertrouwen, want Harres is het hemelske rijk. Lokkig die te treurje, want ze zullen treesten worden. Lokkig de zachtmoedigen, want de ierde zal Harres wezen. Lokkig die het honger en dorst hebben naar gerechtigheid, want ze zullen haar gerak krijgen. Lokkig de barmhertigen, want ze zullen barmhertigheid ondervinden. Lokkig die het zuiver van hart binnen, want ze zullen God zien. Lokkig die het vrede brengen, want ze zullen Gods vrienden neemt worden. Lokkig die het vervolgen worden, om ze gerechtigheid willen, want Harres is het hemelske rijk. Lokkig binnen jimme, wanneer ze jimme om mij hunje en vervolgen, wanneer ze gemeen wij alle mogelijke kweer van jimme sissen. Jubel je van blijdens, want grut zul jimme alleen in de hemel wezen. Zo hebben ze om eens echt de eerdere profeten vervolgen. Jimme binnen het zaad van de eerde. Als het zaad zijn zaadnis kwijtrekken is, waar kan men het dan weer zaad mee krijgen? Het doogt neer meer ta als om op strijd te smieten en door de meesten vertrapen te worden. Jimme binnen het lucht van de wraad. Een stad die op een berg leidt, moet wel in het eeg vallen. Ik stek men geen lampen op om die onder de naadmeter te zetten, maar men zet hem op een stander. Dan jouwt er licht voor elke een die in de huis is. Zo moet jimmel licht schijnen voor de meesten. Ze moeten jimme goede dieren zijn en zo jimme heid in de hemel verheerlijken. Denk maar net dat ik komen ben om de wet en de profeten aan de kant te schouwen. Ik ben net komen om die aan de kant te schouwen, maar om ze te haar doel te brengen. Want weer, ik zeg jimme, zolang het hemel en aarde bestaan, zal er net de laatste letter of ek maar een enkel streekje van skrost worden, eer alles uitkomen is. Wat er om een van deze voorschriften, al is het ek het laatste, aan de kant schouwt en oren leert tot ek te doen, die zal de minste neemt worden in het hemelske rijk. Maar wat ze zelfs komt en dat oren ek leert, die zal grut neemt worden in het hemelske rijk. Ja, ik zeg jimme, als jimme Gods tjenstigens net meer inhoudt als die van de wetleraars en fariseërs, denk dan maar net dat jimme het hemelske rijk inkomen. Jimme have jet dat zijn us voorraden zijn is, do meis net deerslaan. Wat deerslacht, moet hem voor het gerucht verantwoorden. Maar ik zeg jimme, elk die lulk is op zijn broer, moet hem voor het gerucht verantwoorden. En wat zijn broer uitskelt voor stommeling, moet hem voor de hegerie verantwoorden. En wat hem grutte gek neemt, die verdient het hellevuur. Als jou dus jouw jefte naar het brandofferaltaar brengen, en het komt jou daar in zin dat jouw broer wat op jouw chin had, liet dan jouw jefte maar voor het brandofferaltaar lezen en maak je het eerst maar jouw broer in water. Kom dan weer om en breng jouw offer. Zolang jou nog onderwijs binnen met jouw chinpartij, moet jou bezitje met hem tot een akkoord te komen. Oors kan het zo beslaan dat er jou voor de rechter brengt en dat die jou oorlevert aan de wacht en dan komen jou in het tichthuis te lanen. En dit zeg ik jou, daar komen jou net uit, vat jou de laatste cent betellen hebben. Je mag hebben jet dat er zijn is, net trouw breken. Maar ik zeg je, elke een die begeerig een vrouw opneemt, docht in zijn hart al aan trouw brek. Als jou terug jouw rechter eeg komen te vallen, look het uit en smiet het voort, want het is beter één lichaamsdeel kwijt te wezen, als mij een geef lichaam in de hel smieten te worden. En als jou terug jouw rechterhand komen te vallen, kap hem aan en smiet hem voort, want het is beter één lichaamsdeel kwijt te wezen, als mij een geef lichaam in de hel smieten te worden. Er is ek zijn,
Wat van zijn vrouw skierde wil, mat haar een skiedelbrief mee aan. Maar ik zeg je, elke een die van zijn vrouw skiert, of het mat wezen om ontucht, stuurt haar op trouwbrek aan en de man die mij Sannie trouwt, is een trouwbrekker. Ik heb je jet dat zijn us voorraden zijn is door mij geen valske eed dwaan, maar du must voor de Heer die eden nijkomen. Maar ik zeg je, doch hielendal geen eed. Zwaar net bij de hemel, want dat is de troon van God. Net bij de ierde, want dat is zijn voetenbank. Net bij Jeruzalem, want dat is de staat van de grote koning. Zwaar ek net bij jou holle, want jou kennen net één hier wit of zwart meidje. Nee, bij jemme moet het zo wezen. Ja is ja. En nee is nee. Wat daar oorheen komt, komt van de duivel. Jemme hebben jet dat er zijn is, een eeg voor een eeg, een tosk voor een tosk. Maar ik zeg jemme, een die dwers wil, moet die jemme net dadelijks aanvleenen. Nee, als een jou een slag jouwt op het rechterwang, keer hem dan ek het oren ta. En als een maar jou in een pleit giet en jou pak opesket, liet hem dan ek jou oorjas nemen. En als een jou zegt dat jou 1 kilometer met hem oprennen moet, ren dan de helft verder mee. Vreeg het een jou om wat, jou het hem dan. En als een wat van jou lenen wil, wien jou er dan net voorbij. Je moet hebben jet dat er zijn is, dan moet die naaste lief hebben en die vijand haat je. Maar ik zeg je, heb je vijanden lief en bid voor elke een die je vervolgt. Dan eerst binnen je weer ben van je heid in de hemel. Hij liet om zijn zinnen opgaan oor goeden en tjoeden. Hij liet het reine voor deugdzamen en dogeneten. Want als je alleen die mensen lief hebben, die ik je lief hebben, wat voor verdienst zit er voor je in? Doch de tolgarders dat ik net. En als je alleen een vriendelijke groet hebben voor je broeren, wat voor bijzonders doch je hem dan? Doch de heidens dat ik net. Je moet dus voor elke een goed wezen, liek als je hemelske heid dat is.